Kom voor de camera dan. Nou, ik neem je het afscheid als competitievoetballer. Ik heb verder nog trouwens wat basisambitie in de wetenschap met de bal. Maar dit weer mijn laatste competitiewedstrijd. En dan is het wat dat betreft gebeurd. En hoe lang heb je dat aan het voetballen geweest? Nou, ik heb hier 40 jaar gedaan, want de club is hier in 1970 oprichten. En nou, dat is nu krijg de 40 jaar geweest. Ik heb daarvoor 8 jaar bij Sparta Dynamo voetbald, omdat Jit dus net een club weer. En daarvoor weer 8 jaar bij Droriep, omdat mijn broers voetballen. Oké. Want ik had niet ook niet, want vroeger kon je maar 8 jaar pas voetballen. Hè? Dus je hele leven op voetbal? Ja, dit is mijn 57e seizoen. Ja. 56e seizoen? 57e seizoen, ja. Nou, nu wordt die 54 begonnen. Dat is wel een apart gevoel, denk ik. Ja, dat is een heel apart gevoel. Want ik dacht dat ik net zenuwachtig was, maar ja, er zit toch wel wat van, het is wat oorzaak. Je hebt wat een onbestemd gevoel, dat is het normaal. Als van je veld in en dan zit je alles en dan is het nog wat over. De opstelling is op zich duidelijk, hij zit op papier. Wat het voetbal betreft wordt belangrijk, dus je moet dan een sportieve wedstrijd hebben, een leuke wedstrijd hebben. Dat we Jan een wedstrijd durven kennen die de ting verzinnen dan al hier. En ik hoop dat jullie van genieten kunnen. Moet Jan, uw teamgenoot, die een heel echt meters maken voor u. En voor de vereniging uiteraard. Ja. Nou, Jan is een man die doet alles op pure techniek. Alles op techniek. Toen hij zonnedekking die de heen wij nog niet vergeet. En zeg maar, hij had ik ruzie met de bal. Ziet er nu is altijd smetteloos skiën. De wasvrouw hier nog geen klagen over hem, dus het is altijd. Nou ja, hij koest net naar de voetballer hier. Dus hij dissipeert altijd, wie altijd positief. En veel kapwerk. We hebben een keer een wedstrijd spelen dat we in de Waarden hebben we 5-0 verloren. En Jan zijn tegenstander die scoorde 4 keer. En toen zeiden we na die tijd, nou Jan, heb je lekker voetbald? Oh, hij zei, het ging lekker zoder. Dus nou, altijd positief. En ik zou zeggen, dat is hartstikke leuk voor zijn inzet. Ik loop met de voorzitter. Stem erbij. De vereniging die dat valt af. Ik ben het sfeer. Ja, dat scheelt. Nou, dat gaat hij. Anders zo. Goeie. Goedemorgen, Betty. Wat wie dit? Wat ben je al aan de wand? Wij waren op naar de straat voor de garage en dan maar wat inwasje. Inwasje? Ja, dat neem je toch. Ze hadden vroeger maar tegen met zongen. Oké. Dus dan je er zo inlezen. Die had er verstand van, ik net. Nou, we hadden gesteen er weer in, jongen. De lui betaling. En we hadden het bij een beetje vlak draad. Nou hoop ik dat ze alleen blijft. Ja. Ja, dus ja, dat is de bedoeling. Dat snap ik. Nou zijn we nog een beetje inwassen en dan is het klaar. Zo? Ja. Maar heb je de te gerre dingen? Ja. Dat is de opperman. Ja, maar dat zou zijn van jou. Maar ik had de kraan, ik had de straat, hè. Maar dus de kraan die had je west. En die had me direct zo aan ingereden. Oké. Zo? Maar jou heeft zelf straten? Ja. Dat ken je wel, man. Dat geeft ook wel. Oh. Ja, dat is bij iedereen zien. Ik ben net strater vanzelf, maar ik laat er wel redelijk in. Had ik het zo. Ja, schitterend. Nou? En hoe ging de geerwerking?
tussen je beiden. Ja, dat is Hij goed. op de knibbels en ik moest daar Ja, maar de helpen. geerwerking die wie wel goed, ja. Ik wou maar de zeggen, wij hebben net, we huis net knepen. Nee? Met de hand. Nee, dat is broerberg. En lichamelijk heb je er geen probleem mee. Nee, We dat krijgen gelukkig nooit nog ruzie. niet. Nee, Gelukkig nog niet. we krijgen ruzie uit de gerven door. Nee? Juist, Nee. juist. Nee. Ja, Je bent een goed stijl. ja, daarvoor had het echt te lang worden tegen onderhand. Moet naar de weg maar lang. Nee, dat. Nee. En als je hier nou zo bezig bent, wat denk je dan om? Wat denk je nou nog? Mooie verhaal, joh. Nou, dit is wel uitknippen, hè? Dit slaat nergens op. Echt weer niet. Nee, nee. Oh, zoek het ik net weten, want ja, wat maar we betekent als je zal lezen. Liet me Soms dat denk aan. ik wel dat het er maar in zit, maar